Maar heel lang geleden was de vrije eerlijkheid een onherbergzaam vreemd. Dichte bebossing en drassige ondergrond maakten het gebied onbewoonbaar voor mensen. Maar niet voor allerlei mystieke wezens die er goed kunnen aardigen. Het gebied, bekend bij de mensen als de vrije onheerlijkheid, werd geregeerd door een Nastro. Die machtige toverstokken zat. Die het de kracht gaf om een magisch orgel. De klanken van dit orgel waren zo magisch dat de mystieke wezens die naar voren zijn. Ieder mens die een poging waagt het gebied te betreden, verdween spoorloos zonder dat er ooit nog iets van werd genomen. Het gerucht ging in de tijd dat als je het gebied betreden, jezelf door magische krachten in een mystiek wezen verandert. Heb je het al gehoord van die gelukszoeker? Dat was er deze een die dacht alle rijkdommen mee naar huis kon nemen. Iedereen weet toch dat er nog nooit iemand terug is gekeerd uit dat vervloekte moeras? Ik zou hem nog voor geen 1000 gouden kaart. Op een dag, vanaf een hebberige koning. Van een oostelijk gelegen vorstendom, van het magisch orgel en de schatten die in dit moeras verborgen lagen. Bezeten door de hebzucht naar deze rijkdom, besloot de koning naar de grens van het moeras te trekken. Op deze grens liet hij een kasteel aanleggen. Dit kasteel werd later bekend als het Motterkasteel en stond heel toevallig recht. De koning riep zijn moedigste ridders bij elkaar om het gebied te veroveren. Mannen, mijn fijnste ridders, voor jullie ligt een moeras, gevuld met rijkdommen waar we alleen maar van kunnen dromen. Mensen verklaren voor gek, maar we zullen zegevieren. Wij zijn onbevreesd, trek ten strijde! Almarcheerend en zingend trokken de ridders richting het moeras. Bezeten van het idee wat voor rijkdom er verborgen lag. Ships on fire and the waves are skimming, barren summits to the verdant plains. Each horizon is a
onherbergzaam moeras. Verdween de ene ridder van de kroon naar de andere. Het vervloekte moeras met al zijn planten en barbaarse wezens rijden ze allemaal aan het zwaard. Juist, kameraad. Gelukkig zitten we droog in deze boot. Ik zou er niet aan moeten denken door deze trek heen te moeten sjouwen. Kijk, daar gaat het weer zo'n wezen. Hij en Jan, vuur onmiddellijk het kanon en schiet er morgen al een gruzelement. Hendrik Jan, jij razende roeland? Ja, Hendrik Jan, jij schil, schaap. Kijk eens uit je top als je dat kanon afvuurt. Je zult er los der zotheid met die huurlingen die de koning tegenwoordig in huurt. Ja, we zullen door het krappe arbeidsmarkt met die halve garen moeten klaarspelen. Door de jaren heen verloren hebben de koning vele ridders in zijn zoektocht naar nog meer rijkdom. Het is daarom dat men in de beeld zo nu en dan een hel tussen het veen vindt. Toen zelfs de hebberige koning hopeloos begon te worden, wendde hij zich tot de heks die vlakbij het moppenkasteel aan de rand van het moeras huisde. Jumped up and bit you. Get back in the water.
elk jaar weer, jaar in, jaar uit, dit vervloekte moeras, die vervloekte wezens, die vervloekte toverkool. Ridders, het is die ene dag per jaar dat wij weer ten strijde trekken. Dit jaar zal anders zijn. Dit jaar zullen wij zegevieren en deze afstandse roep verbreken. Dit is ons land. We hebben dit dorp van stof opgebouwd. Na deze dag zullen onze oude botten rust vinden. Mijn fijnste ridders, voor glorie! As a child, you would raise.